Nou, dit is een trekzak-ensemble Krekt Oors. Waarom Krekt Oors? Trekzakmuziek en accordeonmuziek, dat wordt heel vaak geassocieerd met populaire volksmuziek. Muziek was die in cafés. Er staat een huis en een gracht. In Oud-Amsterdam. Of in een Shanty-stijl. En wij zijn er eigenlijk wat een uitzondering op, omdat wij eigenlijk zongen en spelen uit de bundel van Johannes de Heer. De boekingen die komen bij jou binnen. Ja, de boeken komen bij mij binnen. Wij nooit reclame maken of niks, dat komt vanzelf. Want hier was druk. Ja, dat is best wel druk best, ja. Maar ja, goed, als je iets met plezier doet, wat ik al zei, dan vind je het ook heel leuk om te doen. Op hoeveel plekken in Friesland hebben we in het West? Nou, op verschillende plekken ben we West. We zijn in Belsum West, we zijn in Tietjerk West, we zijn in Dokkum West, in de Waardwente, wij zijn in Vierwoorden West, wij zijn in Lemmer West. Ja, en nog diverse plekken meer in Zerusterveen. Ik zeg altijd, wij zijn jong senioren. Ja? Wij vielen u als senioren nog jong. Alleen ja, we moeten wel bijzetten dat we vanzelf dus in een leeftijd van 70 tot 86, ja, dan zit je toch in een leeftijdscategorie dat je toch echt wel wat kwetsbaar willen. Hoe lang kun je hem nog jong blijven? Ja, in elk geval dit seizoen meidje we alle afspraken die we staan hebben, meidje we al. En ja, we kijk wat Harry ook al zei, we hadden er al over met elkaar sprutsen van hoe doen we dat straks. Nevens mijn idee, jawel, ja. Dan komt er op een gegeven moment, hoe jammer dat is, een einde aan. Ja, zo is het nu een keer, hè. Een feestje houdt een keer op. Maar voor eerst nog iemand nog maar een heel soort willen. We hebben in ieder geval voorlopig de optredens die we staan hebben, en dat binnen nogal wat, hebben we in ieder geval voor de komende maanden ben we nou wel even onderwijs, ben we nou wel even bezig.